punt nummer 1 van het programma, Melle van het Veldhuis, voorgesteld door Iris Wijnstra. Iris, als jij straks zover bent, mag je starten. Succes. Er past wel eentje binnen.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Melle van het Veldhuis, voorgesteld door Iris Wijnstra. Iris, in één woord, wij hebben genoten. Imponerend paard, hè, met name in de draf heel veel techniek in de benen, heel gemakkelijk kunnen schakelen, mooie verruimingen. De stap die is consequent uit de achterbeen. We zullen daar nog wel iets meer lichaamsgebruik willen zien. Dan kan hij nog net even wat meer over de rug komen. En de galop heeft ook een mooie opwaartse sprong, springt goed van de vloer. Maar hier ook in de verruiming zal hij wat meer uit de schouder mogen komen. Hij springt op. We zullen iets meer grijpend voorbeen willen zien als wij daar kritisch op zijn. Maar we hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 7,5. Voor de draf een 8,5. Galop een 7,5. Houding in balans een 8. Souplesse een 7,5. Het schakelen een 8. Impuls een 8. Geeft een totaalscore van 86,5. En ik zeg gefeliciteerd.
wij hebben dus gekeken naar nummer 2, Priem van de Birkenmoos. Voorgesteld door Jelmer Ketelaar. Een paard met veel houding, veel souplesse in al de 3 de gangen. Opvallend goede stap, veel ruimte, veel lichaamsgebruik. Paard toont ook in de draf veel souplesse. De achterbeen moet daarin nog iets sterker worden. En dan mag ook in de verruiming het achterbeen nog iets meer aansluiten. De galop springt heel gemakkelijk aan en maakt een mooie sprong. En rechts heeft hij nog iets hoger tempo nodig, maar links blijft al heel mooi gesloten. Heel mooi op het achterbeen. Een kleine bemerking waar we hier wel bij het paard maken, dat hij soms nog iets sterker in de aanleuning is. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 8,5 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7,5 voor de galop, een 7 voor de houding in balans, een 8 voor de souplesse, een 7,5 voor het schakelen en een 7 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 82,5 punt. We gaan maar zo direct weer vervolgen. Dan gaan we verder met nummer 3, Kira Bente R. Voorgesteld door Jelmer. Jelmer, neem even je tijd om de merrie een beetje vertrouwen te geven. Als je straks dan zover bent, mag je starten.
Wij hebben gekeken naar nummer 3, Kira Bente R, voorgesteld door Jelmer. Wij vinden het iets moeilijk om hem te punten. En daar komt, het paard is gewoon heel sympathiek, heel constant, maar we missen net een beetje kracht in het achterbeen. En laat zich daarentegen wel weer heel fijn rijden, heel goed in balans. Maar we hebben de volgende cijfers gegeven. Een 7 voor het stappen. Het stapt zuiver, voldoende ruimte. De draf is heel constant, maar dan in de verruiming gaat ze eigenlijk gewoon versnellen. Weinig zweefmoment daarin. De galop is ook heel netjes in balans, maar wil graag dat het achterbeen toch meer doorspringt. En het is ook hier in de verruiming, dan ontbreekt net dat stukje waar we wel zoeken. De galop krijgt wel een 7, omdat het gewoon heel mooi in balans was. Dus houding in balans krijgt daarom ook een 7. Souplesse een 7, schakelen een 6,5. Impuls een 7, geeft een totaalscore van 75,5. De volgende combinatie in de baan is nummer 4, Klassieke van de Lage Landen, voorgesteld door Jelmer. Even een rondje baan verkennen, Jelmer, en dan mag jij zo direct gaan starten. Succes!
Wij hebben gekeken naar Klaske van de Lage Landen, voorgesteld door Jelmer. Sympathiek paard, Jelmer. Een paard met veel trit en veel go. Waar we over het algemeen wel vinden, is dat hij nog een beetje meer moet groeien in zijn kracht. Hij maakt wel veel actie, maar het achterbeen moet toch nog wat meer ondertreden. In de draf blijft hij te veel achter de massa. En dan in de galop merk je zelf ook, dan heeft hij best nog een hoog tempo nodig om in galop te blijven. En dat stukje kracht in het achterbeen komt ook terug in het schakelen van zo het aangalopperen vindt hij best nog moeilijk. Ja, om hem in één keer daar mooi in te rollen. Dus dat zijn een beetje de dingen die we tegenkomen. De stap die konden we wel goed waarderen, hoor, want daar heeft hij veel ruimte. En stapt heel zuiver. Mag nog iets meer souplesse daarin tonen, maar dat vonden we toch een 7,5 waard. De draf een 6,5, de galop een 6,5, houding, balans een 7, souplesse 6,5, schakelen een 6,5, impuls een 7. Geeft een totaalscore van 75 punten. Wij gaan verder met Agen. Welk nummer rijdt Agen? 7? Nomi van de Duiven, voorgesteld door Agen Okma. Agen, je mag starten. Mag ik even inbreken? Wij kunnen de paarden niet helemaal zuiver lopen. Hij is constant.
Dus niet verstandig om dit mee door te rijden. Goedemorgen allemaal. Van harte welkom hier op WB Stables. Wij beginnen met de IBOB met Age Okkema met nummer 7. Dat is Rika van de Friesenhof Altmark. Age, als je zover bent, dan mag je beginnen.
Goed. We hebben... Ja, we hebben gekeken naar Agen met Rika van Friesenhof Alkmaar. Een fijn paard. Mooie houding, opwaarts. In de stap is het nog een beetje kwetsbaar. Zou iets meer uit de schouder mogen stappen, maar de draf is correct. Maar we zien dat hij in het achterbeen nog wel iets sterker mag worden. Maar wat moeite daardoor heeft ook met schakelen. De galop is mooi bergopwaarts. Op de rechterhand vooral. De linkerhand iets meer moeite. We hebben de volgende cijfers mogen geven. De stap 6,5. Draf 7. Galop 7,5. Houding en balans 7. Souplesse 7. Schakelen 7. Impuls 7. Totaalscore van 77 punten.
Goed, dat was de laatste combinatie van vandaag. Nummer 8, Pierk van der Merksen. Nou, we hebben ervan genoten, Agen. Direct bij binnenkomst al heel imponerend. Veel houding, veel techniek in de benen. De stap is zuiver, tactvol en heel constant. Zou hij iets meer bodem mogen dekken. In de draf heeft hij ook veel houding, kan goed schakelen en verruimen. De galop voldoende berg op. Springt heel gemakkelijk aan, maar ja, geeft nog een beetje spanning in de galop. Waardoor hij zich een beetje strak houdt in zijn lichaam. We hebben de volgende cijfers kunnen geven. In de stap een 7, de draf een 9, galop 7, houding en balans een 8, souplesse doordat hij zich wat strak houdt in de galop een 7, schakelen een 8, impuls een 8, totaalscore van 85 punten. Dit was de laatste combinatie. Bedankt voor het meedoen, bedankt voor het meekijken en meeluisteren. Nummer 9. Dan gaan we verder met Onyx Ilse van het Kempische Hof, voorgesteld door Agen. Agen, als de baan vrij is, mag jij zo direct starten.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van nummer 9, Onyx Ilse van het Kempische Hof. Paard met een mooie bewegingsmechanisme. Een hele mooie constante verrichting hebben we gezien. In de stap is die voldoende zuiver en ook actief. Hij zou wat meer bodem mogen nemen daarin. De draf is voldoende ruim, kan goed schakelen daarin. Het beeld is wel een beetje dat hij wat achter de looplijn kruipt. Dat zouden we graag wat meer naar voren willen zien, maar goed. Hij beweegt wel de goede kant op met zijn lichaam. De galop ook voldoende sprong met veel ruimte. Daarin zou hij ook in de houding wat meer opwaarts mogen zijn, maar we hebben de volgende cijfers kunnen geven. De stap 6,5, draf 7,5, galop 7, houding en balans 6,5, souplesse 7, schakelen 7,5, impuls 7,5, een totaalscore van 77 punten.
Wij hebben gekeken naar nummer 10, Marije B., voorgesteld door Benjamin. Een paard wat netjes is opgeleid, loopt de hele proef netjes in balans. De stap die geeft een wisselend beeld. In de hand gesteld zeggen we, nou, dan is de takt breekbaar. Heeft hij of zet hij het voorbeen net wat te vlug weg. Op het moment dat hij meer lengte krijgt in het lichaam, dan gaat hij wel weer naar de juiste takt toe. En de draf heeft een iets wat hoog bewegingsritme, netjes in balans en kan daarin ook wel schakelen. De galop houdt hij ook wat hoog bewegingsritme, maar het achterbeen willen we dan ook graag wat meer onder de massa zien en dat hij wat meer vanuit de schouder zal verruimen. Het blijft wat korter in het voorbeen. En dat heeft ook met een stukje souplesse van het paard op zich te maken. Wij hebben de volgende cijfers gegeven: een 6 voor de stap, een 7 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen, een 7 voor de impuls, geeft een totaalscore van 73,5. Dan gaan we verder met nummer 11. Douke van Seneda, voorgesteld door Wesley Teling. Wesley, als de baan vrij is, mag je starten.
Wij hebben gekeken naar nummer 11, Tauke van de Zeneda. Voorgesteld door Wesley. Stoerpaard Wesley, hè, veel voorkomen, mooi opwaarts. De stap is zuiver, actief, mag misschien iets meer buiging in het achterbeen hebben. De draf heeft veel zwong, veel ruimte. We hebben hem een half puntje aftrek gegeven vanwege een afwijkende bewegingsafloop. Ja, hij heeft toch wel, daar moet hij eigenlijk correcter in zijn. De galop heel goed in balans. Achterbeen kan wat meer doorspringen, maar hij laat wel zien dat hij goed kan schakelen in die galop. Dat was heel duidelijk. Maar nu de cijfers. Stap een 7. Draf een 7,5. Galop een 7. Houding en balans een 8,5. Souplesse een 7,5. Schakelen een 7,5. Impuls een 7,5. Maakt een totaalscore van 82,5. Gefeliciteerd, jongen. Triple A. Hij is blij. Welk nummer is dit? Gaan wij verder met nummer 12 van het programma. Jelke van Walta, voorgesteld door Esther Hoekstra. Esther, jij mag starten. Veel succes.
zijn er. We hebben gekeken naar nummer 12. Jelke van Walta, voorgesteld door Esther Hoekstra. Esther, heel vriendelijk voorgesteld. Paard is ook netjes opgeleid. Daarvoor eerst dus de complimenten. En de stap mooi door het lichaam, is actief. De draf, daar willen we graag wat meer souplesse in zien. Het achterbeen moet ook wat meer aansluiten. En in de verruiming laat ze wel zien dat ze mooi uit de schouder kan komen, maar loopt dan nog wat meer van het achterbeen weg. Dus we missen een stukje gedragenheid in die draf. En de galop, ja, willen we ook graag op zich heel netjes en in balans gereden, maar het achterbeen moet meer onder de massa springen. Hè. Blijft nu ook beperkt in de gedragenheid in de galop. En bij de verruimingen gaat ze meer versnellen dan verruimen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. 7 voor de stap, 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop, 7 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen, een 7 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 73 punten. Rikst van Eindijk, Amazone onbekend, maar je bent er, dus daar zijn wij blij mee. Als de baan vrij is, mag je starten.
Wij hebben gekeken naar nummer 13, Rix van Andijk. Op zich een stoer paard, mooi body, laten we het zo zeggen. Maar de moeilijkheid was, we vonden een beetje verstoppertje spelen vandaag. Het was alsof hij zich afsluit en zich in de krul zette en denkt van, mij niet gezien vandaag, ik ben er even niet. Dat stukje rekkend lichaam, dat misten wij, met name in de stap en in de draf. In de galop kwam het front wel op en toen zagen we een heel ander paard. Dus ik denk dat de studie wordt om in die stap en in die draf veel vrijer te krijgen. Want dan denk ik toch dat er meer mogelijkheden zijn. Alleen, hij liet het vandaag niet zien. En dat is, ik kan ook niet een stukje verwachting beoordelen. Of veroordelen, doe ik niet. Ik denk wel dat er meer in zit dan vandaag. Maar je weet zelf wel wat het manco even was. Dus, stap een 6, draf een 6, galop een 7. Houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls 6,5, totaal scoren 70 punten. Maar ik zal hem graag nog een keer weer zien. En dat hij zegt, hoi, hier ben ik. Yes? Succes, meid. Wij gaan van start met het tweede deel van de IBOP. Wij starten met nummer 14. Relay Jede, voorgesteld door Joey Versnel. Joey, jij mag starten.
Wij hebben gekeken naar Reden Jade, voorgestelde Joey. Heeft de hele richting een heel vriendelijk beeld. Paard is heel mooi, oorspelbaar. Loopt ook de hele groep in een hele mooie balans. Netjes opwaarts, stil in de aanleiding. Stapt correct, mooi door het lichaam. De draf is opwaarts, de galop is opwaarts en de achterbeen springt goed onder de borstsprong rolt. Ja, de connoisseur wil nog wel iets meer gedragenheid zien, maar het is gewoon een hele constante, vriendelijke richting en het paard is echt op natuurlijke wijze voorgesteld. Dus dankjewel daarvoor. Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven voor de start. 7 draf, 7 klop, 7 houding balans, 7 stress, 7 schaak van 7, puls van 7 en een totaal van 77 punten.
Ja, we hebben gekeken naar nummer 15, Rianne van Hegen-Terp. Wat bij binnenkomst al indruk maakt. Een hele mooie, vriendelijke houding, mooi beeld. In de stap voldoende tact en zuiver en ook ruimte daarin. De draf zuiver en met veel veer, veel afdruk, gedragen. In het verruimen zou je iets meer verwachten, dan heeft hij daar nog wel iets meer moeite mee. De galop voldoende sprong, maar heeft in die galopsprong toch wat snelheid nodig. Op de linkerhand doet hij dat wat beter dan op de rechterhand. We hebben de volgende cijfers mogen geven. De stap 7, draf 7,5, galop 6,5, houding en balans 7, souplesse 7,5, schakelen 7, impuls 7, de totaalscore van 77,5 punt. Dan
Goed, we hebben gekeken naar nummer 16, Beek van de Bungarten. Paard wat op zich wel voldoende houding heeft en een mooi beeld laat zien. Oké, ja. De stap is voldoende takt en zuiver, maar daar mist hij de ruimte. Het eerste gedeelte en het tweede gedeelte dat heeft een beetje verschil. Daar pakt hij toch wel goede stukjes mee, maar het hele beeld zou wat meer ruimte mogen geven in die stap. De draf, voldoende takt en ruimte. Met name bij het schakelen laat hij dat wel zien. De galop, voldoende berg op, maar hij heeft nog wat snelheid nodig om ook die galop vast te houden. En met name op de linkerhand zie je ook dat hij gespannen is. En dat geeft ook in de aanleuning soms wat het beeld dat hij daar nog wat moeite mee heeft. We hebben de volgende cijfers mogen geven. De stap een 6, de draf 7,5, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 7, een totaalscore van 72 punten. Dan gaan we verder met nummer 17, Niente.
Wij hebben gekeken naar nummer 17, Nienke van de Valderse. Een genot om naar te kijken. Bij binnenkomst gelijk een heel mooi beeldpaard met veel techniek. De stap voldoende takt en zuiver. Mooi ruimte, met ruimte vanuit het achterbeen. De draf voldoende takt en ruimte en ook gedragen. We hadden bij het verruimen iets meer verwacht. Misschien dat hij iets meer uit de schouder zou komen. De galop mooi opwaarts gesprongen vanuit het achterbeen. Heel mooi beeld. Op de linkerhand had hij wel iets meer moeite met de balans. Maar we hebben de volgende cijfers mogen geven. De stap een 7, de draf een 8, de galop een 7,5, houding en balans 7,5, souplesse 8, schakelen een 8, impuls een 8, totaal scoren van 84 punten. Dan wachten wij op de laatste combinatie van vandaag en dat is Suzanne Bouwman met Jara Jede. Goed, als straks de baan vrij is, Suzanne, mag je beginnen.
Goed, we hebben gekeken naar de tuigproef van nummer 18, Jara Jede. Nou, dat was een mooie afsluiter voor vandaag. Paard met heel veel go. Veel actie in het voorbeen. We hebben momenten, vooral in de eerste stuk, zouden we graag willen dat het achterbeen soms wat meer aansluit. Maar dat hebben we in het tuiggedeelte anders gezien. De stap is wel zuiver, maar mist wat ruimte erin. En soms heeft hij wat moeite met dat het linker achterbeen wat meer aansluit als het rechter achterbeen. Dus daar is nog wel een dingetje wat beter kan. Dan gaan we even verder naar de cijferbalk. De stap is een 6. Draf, het voorbeen gebruiken een 8. Heel spectaculair. Evenzo het achterbeen. Het paard komt heel mooi tot dragen daarin ook, doordat hij het achterbeen goed eronder zet en ook tot een mooi zweefmoment komt. Dus vandaar ook een 8 op het achterbeen gebruik. En een draf- en zweefmoment een 7,5. Houding en balans 7. Front een 7,5. Souplesse 7. Impuls een 8. Totaalscore van 82,5 punt. Dit was de laatste combinatie. Deelnemers bedankt voor het meedoen vandaag. En publiek en kijkers thuis ook bedankt voor het meekijken en luisteren. Een fijne dag verder.